Waarom vraag je of je mij nog een klik moet geven? Lekker op de... Waarom niet? Ja, voilà, why not? Nee, maar goed dat ik klik doe. Dat is iets uit hier. Samen sponsor wat niet. Daar blijf jij. Volop aan. Oh, daar wil ik komen dan. Ja, anders kan iedereen lopen, dan moet ik dat eigenlijk doen. En dat is niet goed. Sergeant Rihanna. Scoor, dat is goed. Dan moet ik weer de bol gooien, maar dat komt niet aan. Dat begint te lopen met de bol. Dat komt niet aan natuurlijk aan, dat zit je vol. Ja, dan moet ik dat punt in kleur. Nee, maar weet je wat Die die krachten, dan geef je wat flauwe voor even afzien. boomvolle boom hebben? Jij moet er toch beneden erop zien. Ja, maar ik kom niet door. Hier, wie komt hier zo'n vol? Hé! Ik ben niet geweest. Ik maak het alleen maar klaar. Eén boom is nog niet. Er zijn er twee boten in de boom. Nee, nee. Ja, gaat soms over die ijsbeelden. Op! Wie wil er maken? Ja, kleur maar op. Jij niet links. Links. Al die sneller. Hoi, nog meer koos. Hij Thomas, dat ik kom bij. Hij Thomas, dat ik kom bij. Ja, Thomas, dat ik kom bij. Ik word helemaal blauw, maar de witte boom is helemaal blauw. Ik ook. Nu zou ik daar. Ja, dan kun je die oranje en de paarse bollen hier op tussen halen. Tot de helft. Oh, hij heeft een extra. Zo weet je dat. Hij is niet daarover. Moet er wel doen. Kun je nog wel eens. Dat is goed. Oh, wacht even. Oh man, je is gewoon zo. Kom maar iemand anders nog zoutjes doen. Zoutjes, ja. Dat ga ik. Ja, om de dingen ook zo. Hou je niet erbij. Kan je met naam komen? En dan half om de toast te trekken. Of is gewoon een paternoster? Maar, komt op dieren. Ja. Vette jongen. Oh, ja. Oh, nee. Nee, kijk eens. Zo, wat zo. Dat is wel door. Dat is van u komt. La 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 la. Hey. Super. Ik zal hem wel bossen. Stop het niet even, knetterslag, ja. Aan een bling bling boy. Ja. Ja, blink blink. Jij kijkt er veel naar Nickelodeon. Gebeurt er ook? Ik denk wel met Goldling ook. Ik heb hem in de kloof. Wat knap ik al 24. 25. Pointball. Dat is er mee bezig. Ik heb een hele aflevering van Pointball. Ja, zeker. Kijk hem nog fit.